Katinka, hoe vaak moet ik mij wegen? Dat is een vraag die al wel eens gesteld wordt, vooral door personen die op het Slank en Gezond programma staan natuurlijk. Wel, al ben ik geen voorstander van echt wegen en ga ik voort op wat ik zie in de spiegel en als dat oké is, ziet het oké. Kan het geen kwaad en kan het ook een motivator zijn om op de weegschaal te gaan staan. Nu, wat is van invloed als je op de weegschaal gaat staan? Want ik raad nooit aan om het alle dagen te doen, omdat dagdagelijks kan je gewicht verschillen. Enerzijds is het zeer sterk van invloed op hoeveel je gedronken hebt de dag voordien en hoe dichte voeding je hebt gegeten. Ik zal als voorbeeld nemen, als je brood eet, gegarandeerd weeg je meer de dag nadien. Dat ligt niet aan die calorieën van dat brood, maar dat ligt eigenlijk aan het feit dat dat brood eigenlijk heel veel vocht ook nodig heeft om verteerd te worden. En de vochtbalans is van heel groot belang naar je gewicht toe. Dus moest je alle dagen hetzelfde eten, zou je zeggen, ja, dan kan ik me wel alle dagen eten, want dan blijft dat ongeveer gelijk. En dat is ook zo, dat zou ook zo moeten zijn, maar er zijn natuurlijk meer functies van tel. Zo kan je ook bijvoorbeeld tegen een ontsteking aan het vechten zijn of bacteriën die op je pad zijn gekomen. En ja, waartegen je vecht, en ook dat is weer van invloed op je gewicht. Dus vandaar dat ik altijd aanraad, ga er gewoon maar 1 keer per week op staan als je op een Slank en Gezond programma bent. En dat geeft een beter zicht. Nu, wees ook tevreden met een gewicht dat langzaam maar in de goede richting gaat. Want de meeste mensen die op een Slank en Gezond programma vertrekken, willen 2 tot 3 kilo per week afvallen. En al ben ik er zeker van dat dat met sommige diëten kan, dat kan absoluut niet met het Slank en Gezond programma. En ik zou dat ook absoluut niet willen. Misschien in de eerste week wel hoor, omdat je dan heel veel vocht verliest. Maar als een gestaag iets, dan moet je al heel veel wegen om dat per week te kunnen afvallen. Heb ik liever dat je op een goede, regelmatige manier de goede richting uitgaat, want het gaat ook veel bestendiger zijn. Want de bedoeling is dat je echt een levensstijl gaat maken. Dus op zich, hoe langer dat je bezig bent, hoe liever dat ik het heb. Want dat betekent dat je er gewoonten in gaat maken. Want wat je langer doet, wordt gemakkelijker een gewoonte. Dus geef het ook niet op. Verwacht een halve kilo tot 1 kilo per week. En dat lijkt me een logisch en haalbaar en realistisch resultaat.